Ze wijten niet van opgeven. Prins Bart en president Ruud, de hullewullen van de net opgerichte vastelovensvereniging van L1. Gans Limburg moet er voorzien van de beste vastelovensadviezen, want anders wordt het niks. Ons duo wordt vandaag aan de Maaskant rondom Kasteel Stijn welkom geheten door de Steinderbuk, de Steindergarde en carnavalsvereniging Nieuwdorp. Vastelovend voor iedereen, Ermerie, groot en klein. Dat zal de rood van L11 ervaren. In Stijn. Hoogheid, sorry, maar kom eens van dat ding. Of het podium is voor de prins van Nieuwdorp, hè? Ik moet over de kleine dikke prins. Ik heb er geen zin. En dit is mijn deur, dit is Steenhoeverzin. Ja. Hier rollen ze met de R. Ik ga het eens proberen. Ja. 3 rollen rode rang voor €3,33. Maar ik snap het niet meer. Het is Oud-Stijn en Kerensheij en Nieuwdorp. En wat is er dan nu? Want toen kun je zeggen, Lies, dat is gewoon bij Lies. Onthoud bij Lies. Super gezellig. Onthoud bij Lies. En dan wordt het leuk. Ja? Ja, kom. Ik ken het zeker, van God naar binnen. Wie was de aflevering? Oh, het is al over een week vastelovensdienst. Ik Maar, schiet op, jongens. Bijna is het zoiets. Vastelovenscafé, nog Ja, eten. hoppatee. Och, dat is Lies daarachter. Met zijn president. Dat zijn ze niet gewend. Ze willen beginnen, ja, zie ik al. Wie valt hij? Is onze prins. is onze prins. Is onze prins. Daar is hem. We draaien onder de champagne. Ik hoor de zieken om, ik ben de Dat is handig, je had de muts niet om, hè? Oh, de vuur zit er nog even. Ja, geef hem in, geef hem in. Kijk goed. Hoppa. CV Nieuwdorp, dit is voorzitter, president? Voorzitter. Voorzitter. Dan zal ik voorzitter tegen u. Die muts moet op, hè? Nee, joh, even wachten nog. Op? De prins. De prins. De prins is er nog net. Is er een motto? Wil ze ons helpen? Want je hebt zulke creativiteit en zo. Wil ze ons helpen met die vereniging? Ja. Met het motto van ons af te maken? Van pas 2 zinnetjes. Oh, ja. Beetje op rijm, we het kennen. Ja, laten we. Het is... Verzeuken als vereniging een statig motto. Ja. Maar een veel leven wonnen voor de lotto. En dan? Op rijm, fijn, zonder spelfouten. Gaat dat lukken? Ik ga gewoon ons best doen. Gewoon ons best doen. Dan ga ik Oké. door de prins halen, want Ja, dat moet echt de die mutsje moet erop, hè. Ja, dat is niet zo. Hè. De hoogheid, gewoon omholen. Max Iersje. Hoi. Steken toch 2 bing uit de gronk. Maar de rest van de carnavalsversiering, dat ken ik wel met, maar ik wil vanzelf een vraag voor stellen. Dit is de hoogheid, hè. Max, daar woont hij. En als het lichtbrandt, dan zal het er vast wel, zie je. Oeh, daar is zich volgens mij aan het kleden. Ja, Hoogheid. ik ben nog niet klaar. Ik ben Ruud van de Rood van L11. Nou, maar Max hier dan, Ja, hè. Max, Prins Kom Max even een beetje naar de eerste. buiten, want ik hou toch even een vraag over dit bijzondere Ja. versiering. Wie dat erbij, hè? Ja, dat hoort erbij. Want zeker. wie moet ik dit interpreteren? Ja, dat zijn de benen van de pop. Tot voor altijd op de kop liggen. Hè. Dus, Je ligt ja. altijd op de kop. Ja, Dus gaas dit erop. nu door een bekende vereniging. Nou, vooral ik. Ja? Ja, gaas maken zeg ik altijd. En dus dachten ze, doe best een goede karttrekker. Dat hoop ik wel. Ja. Ik hoop wel dat ze dat gedacht hebben. Hey, het is veel te koud, man. Kom even naar Ja. binnen, dan kan we voor dadelijk even de rest aantrekken. Goed. Hè? Ja. Ik gewoon vuur, ik ben zo Ja, brutaal. ja, Dank je, dokjes dank of dat ze toe is best. je. Ja. Het is een café, dat is een evenementenpaviljoen, man. Ja, zeker. Ja. Ja. Want hij zou je best wel een finale van de LVK willen organiseren of zo. Ja. Dat kan makkelijk, man. Ja, het is alleen een klein beetje leeg. Dus geen podium, maar weer kent ze het hier makkelijk Maar waarom over. is dit toch? Want ik bedoel, hij had in de residentie worden de ganse vereniging met elkaar kunnen. Bij Lies, daar moeten we nog in dan. Ja, dat klopt. Maar toch, Lies, die ga je ook op een gegeven moment toe. Ja. En En die soms... jongens willen net... Nee, niet iedereen wil de hevens. Dus Ja. ja. Dan heb ik hier nog een klein caféetje gemaakt met alles erop en eraan. Dus het buffetje, dat werkt gewoon. Ja, dat werkt Want gewoon. straks gaat Lies toe en dan komen de jongens met nog even... Ja, dat is wel de bedoeling. Mag mensen even proberen? Ja, tuurlijk. Zelfbediening. Je moet altijd kijken of het beer op temperatuur is, hè? Dat is belangrijk. Ja. Even kijken. Hier in staan. Schum lekker. Koken. Lieve, dat ze lekker een café met z'n allen goed zitten. Ja. Prima, dat is goed, hé. Ik kan het niet maken eigenlijk, hè. Zullen we maar gewoon naar achterin gaan? Lijkt me wel het beste. Gewoon tegen de kebab hangen en dan gaat het gebeuren, man. Is goed. Is luxe. Het is weer even winnen. Want verklokken er geen winnen. Ah ja, in deze tien
moet dat kennen. Alleen het nadeel van die peul. Zang het een dag, dat gevoel. Oh. Ga niet zo'n zoontje, zo krank wie een hond. En dan steekt ze voor de spiegel. En dan zuist het even schrikkelijke kegel. En wat zei ze dan? Een cupcake, een cupcake, cupcake. Wie een cupcake, een cupcake, cupcake. Een cupcake. En wie een visje. En doe dat ook. En doe dat ook. Ho, en met een cupcake, cupcake, cupcake. En wie een cupcake, cupcake, cupcake. En een visje, wie een visje. Weet ik dat gaat niet dood. Maar liever een koffie in het op een naast wie een vaas dan op vakantie met de dag. Dus kon ik lekker pinten happen, met die mannen lekker stappen. Ik vind het goed, ik heb het niet aan de maag. Maar sta ik s'avonds voor de spiegel, dan zie ik de verschrikkelijke kegel. En wat zeg je? Cupcake, cupcake, cupcake. Wie is cupcake? En een visje, wie een visje. En doe dat ook, en doe dat ook. En met een cupcake, cupcake, cupcake. Wie een cupcake, cupcake, cupcake. En een visje, wie een visje. Weet ik dat gaat niet dood. Wow. Yeah. Thank you. Oh, Guus, geweldig. Ga Canada, ga niet geweldig. Maar Guus, kom erbij. Dat zingen, dat gaat echt nog vanzelf, hè? Ja, zeker. Ja, want, ja, dat weet ik goed, dat weet ik goed. Wat we moeten, bij ik ook zie, onder andere, en ook bij Huub, voor de ontstaansgeschiedenis van het 7 Nieuwdorp, 44 jaar geleden. Dit is, denk ik, Guus, een beetje hoe het is dit dan, hè? 1977 ben je er heel goed geworden zelf bij. Dat is de prins Lei, dat is de volgende broer van Huub. De allereerste prins is Teddy Hoog. Dat is Mozi, oftewel Thijs Jansen. Helaas zijn van deze foto al 10 man overleden. Dat vind ik echt jammer. Ja, het is ook natuurlijk behoorlijk lang geleden. 4 keer 11 jaar is net niks. Nee. We mogen de vereniging ook met feliciteren. Hey, dit is net bij Lies, zie ik, hè? Nee, dat is bij Moby Dick. En dat klinkt een beetje als een gaybar. Sorry, daar kan je niets aan doen. In Nieuwdorp wordt dat. Wat zei ze? Dat wordt schitterend. Dat wordt echt een bruin café. Maar dat is niet meer. En dus is ook lokaal is ook niet meer in Nieuwdorp zelf. Want dat is nog net, hè, Guus? Nee, we zitten nu echt in Steen. Ja. Heet dat Pingebietje of niet? Ja, soms wel. Maar want ik ben echt van Nieuwdorp. Ik ben geboren in Nieuwdorp. Ja. Dat café, dat wordt van Jan de Geumel. Voor de insiders, Jan de Imel. Dat is Zonge P. En... ja, ik ging weer naar de gaybar langzaam. Jan is helaas het vorige jaar 13 september overleden. En 20 september begraven. 75 jaar, bijna. En maar die man die houdt altijd van dat soort ideeën. En hij zag toen, kom we gewoon een carnavalsvereniging oprichten. Ik word erbij, maar ik heb de eerste 5 jaar gestaan in een orkest. Dat is juist gewerkt. De eerste 5 jaar heb ik ook immer gespeeld voor hun. Gewoon, omzonst. Omzonst. Kijk, zo deze dat voor nieuwe verenigingen, die. Maar dit is serieuzer geworden dan het toen was eigenlijk, hè? Ja, dat kun je wel zeggen. Want wat wordt het en toen voor een club even in 2 zinnen? Zoepen. Kijk, is een E-woord zelf. Dat wordt richtig zoepen. Ja. En hoe is het protocol en een beetje zoepen? Nee, nu is het toch een hele serieuze vereniging, moet ik zeggen. Echt wel. De les voor onze vereniging is dan, we hoeven net zo serieus te beginnen wie we nu aan doen zijn eigenlijk. Gewoon lekker los. Dat sowieso, want zo zitten we ook in één. En zo zijn we dus ook een geweldige vereniging. Ja. We zijn samen altijd geweest. En nog... En ze wordt steeds groter en steeds beter. Mannen, dankjewel. We komen bij u het kennis lenen. Dat is gaan het erg. En het kent ze eigenlijk in Ganstein doen. Bart is al ergens vlakbij. Dat is van alles te horen. Ja, en nu loop ik dus in Steen in de prachtig versierde Kruisstraat. En die heb ik een afspraak met de garde. Want die hebben blijkbaar een gouden koets. En of die echt van goud is, ja, dat ga ik nu metmaken. Hallo, hallo.
Dat is enkel glaaskleurig, of nee? Of ik zit. Dat steeds ik al, dat is toch je fijn het gelid, zeg. Ja hoor, ziek hè? Hallo. Ik ben Bart. Ik ben René, voorzitter Steinergarde. De voorzitter van de Steinergarde. Met allemaal meisjes en mannen en alles doorheen zit hier. Ja. Want ik ben met Ruud zitten dus een vereniging op te richten. Ja, we zijn eigenlijk pas begonnen. En waarom hebben we een garde nodig dan? Omdat 4 uit Steinergarde de vastelovensbewakers zijn. De bewakers van de vastelovens. En wat betekent dat dan? Want ja... Je wil zorgen dat alles goed gaat. Maar wat dan? Ja, weet je, dat zoals schatverenigingen, dat gaat hier en daar een schat fout. En weer trekken dat weer netjes recht. En wie doet je dat dan? Meestal met een gekke slaag. Ja, lijkt me dat een zoek, ik snap er niks van. We hebben al eens een jaar gehad, hè, dat de Steinerbuk in plaats van 11 shirt, 10 shirt gedaan. Ja. Nou, dan hebben we weer de 11e shirt. Even gezorgd te erde als want eigenlijk worden vastelovend gaan in het begosten. Ah, kijk, dat is dat helemaal niet thuis. Zeg, en dan heb ik me dat te vertellen, je hebt ook een koets, klopt dat? Ja, we hebben een echte gouden koets. Echt goud? Ja. Hoe steekt die dan? Ja, hoe de carnavalswagen staan. Kijk, dat wil ik wel zien, maar dan wil ik wel zien of het wel echt goud is. Ja, mocht niet erin kratsen nou. Nee, ik wil wel echt kijken. Dan wordt ze neergezabeld door de loodscommissie. Ja, maar veel van open, ik zie ook, je hebt hoe eigen beer, hè? Ja. De gardist, of wie heet het? Ja, de gardist. Maar we eerst door de koets kijken en dan naar het drinken. Ja, alleen, zullen we dat doen? Dan ben ik bang dat ze de koets nog mooier vindt. Ja, we gaan kijken. Vind je leuk? Kom met dan. Ja, kom. Komt je met? Ja. Die loopt. Moet gewoon een handig stuk lopen. Van alle verenigingen zijn hier. Allemaal optochten. Kijk, en hier staat nu de gouden koets, hè. Ah, hier is er, ja. Dus, nu snapt ze dus ook waarom er niet in Oosterloods was. Hij is wel heel groot. Hij is heel groot, hè. En echt groot, dit? Dat mocht er ja, is echt groot. Mocht er aankomen? Ja, dan mocht er aankomen, niet kratsen. En dit, wat is dit allemaal? Dit is de eerste lui wat we het gemaakt hebben. In Berg op Zoom. Oké. En wij mochten er nu in dan, voorzitter? Iedereen die belangrijk is. Ik zou er zo in gaan zitten, zeg. Doe zo strint kennen, joh. Wij willen toch heel graag. Er zitten nu die zeggen, maar ik zou goed graag als die koets spelen. Of de burgemeester. Echt waar? Ja, die wil dat wel graag. Die met de gewoon koets moeten gaan, hè. Er moeten ook gardisten met. Ja. Puur uit veiligheid. Ja. Ja, dan moet ook een beetje, ja, als verder bieden, dan is dat ook chiquer, hè. Zodat ze die koets achteraan hangen en... En er komen geen paarden aan, of wat? Nee. Net paard, toch? Meestal hangen we we hebben een ganse combinatie, hè. En dat is een trekwagen met een aanhanger. En daar stond wel paard op. Maar het is geen echte paard natuurlijk, want ja, je moet het ook eten, hè. Ik vind het geweldig. Goed, heb je gezien? We moeten ook een koets. Dan kan ik fijn erin en doe als paard de veur of zo. Ik vind het leuk dat die garde dat soepte nu aan, maar toen moesten we een quizmuziekje spelen. Zet dat beer. Even gauw proeven, ganz een beetje. Is het lekker? Ja. Heerlijk, hebben we dat van hem? Heerlijk, gezondheid. Want dit is de sceptervette en de sceptervette geeft een vaatbeer. Zo wie dat is, weet ze de scepter van de prins weet ze bemachtigen. Dan kiest ze een vaatbeer van de hoogheid zelf. Vier doet dat met een spel, allerlei vragen. Deelnemer 1 kiet de scepter in de hand. Antwoord fout, dan moet de vraag en de scepter durgt naar de volgende deelnemer. En zo spelen we dat 1 minuut 11 lang. Wensen hem goed, dat mag ze natuurlijk vasthouden. Weer aan het einde van die 1 minuut 11 wint de Belg de scepter in hengert. Der wint een vaatbeer. Zo simpel is het. En ik begin bij dich, alsjeblieft. De eerste vraag. Verzond hij bij de jubileaire CV Nieuwdorp. Wieveel Johns zijn hij prins geweest? 8. Fout. Zit er 4. Ja, dan gaan we voor de dich. Pak maar. Maak af. Raster lovend, zette alles op de... Kop. Dat is goed geantwoord. Plaatselijke voetbalclub, hij is RKSV De Ster. In welke klasse spelen die? Juiste klas. Goed geantwoord, we gaan door. Wie is de beercolumnist van Meers? Goed te lang, fout geantwoord. De scepter gaat terug naar Wim van Hanegem. Wim van Hanegem, dat kies een vraag voor mij. Grafieken, wat gebeurde er met het inwoneraantal van Nieuwdorp tussen 2013 en 2019? A, 111 lui meer. B, 50 lui minder. Sorry? Minder. Ja, als je goed geantwoord. Wieveel procent van de volwassen inwoners van Nieuwdorp noemt zichzelf drinker? A, 79%, B, veel minder. Veel meer. Veel meer? Fout geantwoord. Ik ga naar dich. Ik zal toch niet zien dat de garde nog iets soep heeft. Door u gesproken voor dat drinken, wie heet de brouwerij in Stijn? Fontijn. Fontijn is goed geantwoord. Welke achternaam kunt het meest vuren in het ledenbestand van CV Nieuwdorp? Smeets. Fout, dat is Bergs. Dat moet naar dich. Ja, zeker. En...
Ein Prosit, ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Een applaus voor de winnaar, Jessica! Zettervetten, dat horen we weer. De bevriende vereniging de Steiner Buk, die houden ongeveer in een maand geleden een zeer clandestine en geheime avond. En bij hoge uitzondering mogen onze verslaggever Riel gaan kijken. Ik ben Toon Slijpen, ik ben de opperbok van Vastelovensvereniging de Steiner Buk. En vanavond zit hier te gast op onze geheime locatie, waar we onze prins gaan voorstellen, officieel aan de Roodsen 11. Eén dag voordat het gewoon uitkomen. Het is in Steen, met name, het zal overal zo zijn, maar ik denk in Steen wel echt een sport om te weten van wij is de prins. En ja, we hebben daardoor niet alleen deze locatie, we hebben een stuk of 5 van dit soort locaties, hoe we om tourbeurten zeg maar onze prins voorstellen. Willem, zeg de prins is weer door, hè? Hadden we ons aantrekken? Nee. In het verleden deed onze vereniging dat altijd in een café in België. En daar hebben we vaker mensen uit de struiken getrokken die daar lagen te speculeren een avond voor de prinsuitroeping. Om te kijken van wij gaan daar prins werden, wij gaan naar binnen en wij gaan naar boete. Dus we hebben een aantal jaar geleden gezegd van nou, we kiezen nu elke keer een andere locatie. En we kiezen ook heel vaak een ander tijdstip. Het is niet altijd de ene dag van tevoren, het is soms ook wel eens 2 dagen van tevoren. Alleen maar om te voorkomen dat onze prins echt geheim blijft tot het moment dat er wordt uitgeroepen. Dus we laten van tevoren altijd contracten tekenen. Contracten met een stuk geheimhouding en dergelijke. Ja. Dus vanavond hier de prins hebben gezien. Functie onderhand zenuwachtiger is. De prins weg. Ja, kom maar door. Wat is welkom. Prins. Ja, nog niet. Bino, prins dan. Welkom. Niet kussen, hè? Nee, nee. Wat je dan? Welkom. Ja, en de prinsuitroepen, dat gebeurt heel in het geheim. Maar er is hier in Steen nog wat heel in het geheim gaat gebeuren. Wie geeft dat? Wat gebeurt hier? Dat wordt een grapje. Je geet, snap je? Je zit hier met de bok en de geet veel al stil. Dan vraag je aan de bok. Ja, wie geeft dat? Ja, ik kan in ieder geval zeggen wat het is als bok en geiten zijn. Dat is het enorme als prins zijn. Bij ons in het Bokkenrijk om bok en geit te mogen zijn. En zit je er pas nu? Zit je er een fris geitje en een frisse bok of weet je dan een hele oude? Nou, we beginnen al te ruiken, want we werden op carnavalsmaandag goed geroepen. Waarom wordt ze geit en waarom wordt ze bok? Ja, dat wordt ze eigenlijk wordt uitgeroepen door het SOP. Dat zijn de Société Oud Prinsen van Steen. En die roepen dus eigenlijk een bok en geit doet, omdat ze eigenlijk vinden dat die persoon eigenlijk ooit zelf prins hij moet worden, maar niet zijn geworden. Oké, dus hij is prins moeten worden. Of hij prins moet, also hij prins moet worden. En ik heb gehoord dat ze de hulp Sinterklaas bent. Klopt dat? Sst, wie oud zijn de kinderen? Wat die? Ah, die horen dat niet. Maar weet je wat misschien, maar die kennen niet de echte. Doe eens, wie klinkt Sinterklaas? Dan ben ik in mijn rol. Goedenavond. Wie kom ik nu niet? Wie kiest nu je bok en geit? Ja, dat denk ik voor hem van hoor. En het zijn dus echt de vastelovensvierders die is overal zuus. Het gaat een jaar door. Die gaan ook altijd in een café. En, nou ja, het is gewoon een geweldige koppel wat ze vindt. En we hebben op die allemaal die bokken en geiten wat we gehad hebben. We hebben nog nooit aan een eigen gezegd, want eerder vond je het allemaal geweldig wat dat ze bokken en geit kosten weer bij ons van de soap dan. En na het jaar moesten ze aftreden. Wie geeft dat? Hebben ze geen veer, geen ketting om. Wat gebeurt dan? Ja, dat is het ergste wat er kan gebeuren. Want nog erger als ze zich de veren afknippen. Of veren afdoen, knippen ze zich de huiden af. En zo ze dat al voordig de huiden afknippen. Dat is heel vervelend. Dames en heren, mogen een applaus voor de bok en de geit en degene wat er moet doen.
Let op, hey, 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 laverapala. De schijnsel wees of zakjes, nee, het is never de deur. Met die staken zingen weer van achteren of voor. En laten we pala en carnaval de slaverland. En vast en loven dan met een hebel en zo van je maakt. Het doet wel even voor tot het zit. Hey, maar heb ze het te pakken deze met. Falla, falla, laverapala. De hebel en zo, hey, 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 laverapala. Falla, falla, laverapala. De hebel en zo, hey, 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 laverapala. Falla, falla, laverapala. De hebel en zo, hey, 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 laverapala. Falla, falla, laverapala. De hebel en zo, hey, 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 laverapala. Falla, falla, laverapala. De hebel en zo, hey, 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 laverapala. Falla, falla, laverapala. De hebel en zo, hey, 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 laverapala. Hey! Ja, Zieke Wim Steiner, dankjewel. Mijn buurvrouw had een varkenskop. En buurvrouw, dat geldt u niet voor u. Dat is een liedje in de leukste lied van Limburg, de top 1111, die richting de Vasteloven dendert op L1 Radio. Het liedje kunt u uit de buurt, uit wie zonnig gaat, Wermend. Wermend, ja zeker. En Ria Linsen, die gaat het verhaal door ophalen in Wermend. Varkenskop en een varkenskop en een varkenskop. In buurvrouw en een varkenskop, dat helpt me graag niet op. Ze doen al jaren, daar is dat vrouwmes niet geboren. Dat heeft ze nu al jaren, daar is dat vrouwmes niet geboren. Mijn buurvrouw had een varkenskop. En ik moet zeggen, volgens mij ben ik blij dat ik niet een buurvrouw word toen dat niet. Dat klopt. Kan ik me voorstellen. Want waar komt het vandaan? Mijn buurvrouw had een varkenskop. Ja, dat is ganz spontaan geboren. Moet ik het verhaal vertellen, wie het begonnen is? Ja. Dat doe het toch niet nog. De buurvrouw in de varkenstal. Te repeteren we het varkensbal. Mijn buurvrouw, dat ging voor altijd naar de verjaardag. Barbara. En waarom kent iedereen Barbara? Maar toen zag Barb tegen mij van... Dag buurvrouw, met je varkenskop. Of zo gat. In elk geval kwam de varkenskop erin. En toen zeg ik... Mijn buurvrouw heeft een varkenskop en een varkenskop. En ik lachte mezelf kapot met. En toen zei ik, Barbara, zullen we dat liedje maken voor de Wermend Vastelovensconcours? Maar dan moet jij het varken zijn, want anders doe ik het niet. Dat doe ik. Zeg Barbara, maar hou wel een beetje op, hè. Dus ik koos ook niet nee zeggen op die kist. En deed precies waar je varken is. En dat wordt het. Ik heb mezelf kapot gelachen met. Ik had niet gedacht dat Barbara het zou doen. Ik had toevallig een roze bedspray. Heb ik hem in een jas van gemaakt. Ja, niet die een jijster dat deed, maar in elk geval oude jas aan. En toevallig zag ik in de carnavalswinkel zo'n varkenskop. Ik hoefde hem maar even zijn eigen kop bij te doen. En dan heb ik mijn kist gepakt. Want ik kwam ook in dat liedje van uit de 3 dagen op die kist. Dus Barbara houdt die kist in zijn eigen. En ik hou mijn tuiken omgedaan. En dan liep ik met dat varken zo naar binnen. Nou, ik moet zeggen, ik vond het zelf een hele leuke entree. Maar ja, dan moest je nog afwachten wie het liedje afloopt. Dat wordt. Ja, wat een fantastische opwend. We zijn er bijna, want ons motto, meneer de voorzitter, is nog net af. We verzoeken als vereniging een statig motto. Mannen voor leven, wonnen voor de lotto. En toen? Guus, kom. Oh, Guus dat. Ja, we houden op met een hulp Sinterklaas. En nog een echte hulp Sinterklaas, dat eten. Als het ons niet lukt, stuur het formulier terug. Springen we van de brug, komen we met de natenbroek terug. Dankjewel. 7 Niedorp, Hoogheid. Drukke agenda, vergoten voor deuren. Dankjewel allemaal. Tot de volgende keer.
dan zou het zo gelijk naar buiten lopen. Met de hè. lampjes naar buiten. Hier is ook zo duister in steen hier. Hè. Er gaat geen lamp meer aan. Maar jongen, wat gaan we doen hier? Ik heb voor u gewoon nog gaan leren, gauw en van. Over een paar seconden is er nog voor Noorvasseloven. Moesten 7 maart komen. 7 maart dan is? Dus de lampjes op. En hier zitten Lemkes kunnen gaan en de hofdames. De hofdames. Zie je, we moeten Noorvasseloven, we moeten voor ook het haven. We moeten nog meer organiseren. En de prins had een bar achter hem. Dat is het belangrijkste van de oven. Dat heb je toegeleerd. Ja, dat had ik geleerd. En leeg moet het zijn. Leeg, het moet leeg zien. Gewoon naar bed hoog geven. Wat een Oh, oven, fantastisch. Dankjewel dames. Kom met. Ik ben voor ze met, kom. Maakt dat niet goed. Het is ook erg duur, jongen, in de berg. Om middernacht, geen lampje op mij.